Mijn naam is Paul Kubbe en ik ben lijsttrekker voor Partij van de Arbeid in Sittard-Geleen. Ik ben ontzettend trots dat ik namens mijn partij het Regenboogakkoord mag ondertekenen vandaag. Een samenleving waarin iedereen meedoet. Daar staat de Partij van de Arbeid voor. We zijn verbonden met de hele wereld. En dat merken we vandaag de dag steeds sterker. Het Westen vernietigt conservatieve waarden. Dat zei Poetin in een speech 8 jaar geleden al. En kijk wat er nu gebeurt. Lonken naar het Westen betekent oorlog. En dat is verschrikkelijk, want de waarden die wij willen uitdragen in het Westen, van democratie en tolerantie, staan onder zware druk vandaag de dag. En daar moeten we echt tegen opstaan. Maar we moeten ook onderkennen dat de betonrot van binnenuit komt. In de Europese Unie hebben we ook landen die zich tegen de waarden van tolerantie en een samenleving die inclusief is, waarin iedereen meedoet, dat ze zich daartegen verzetten. Denk aan Polen, denk aan Hongarije. Maar in ons eigen land is het nog veel erger. En in Sittard-Geleen zien we ook een enorme verrechtsing van de politiek. Daar maken wij ons als Partij van de Arbeid enorme zorgen over. Een inclusieve samenleving kan alleen bestaan als we er met z'n allen achter gaan staan en als we opstaan tegen dit soort intolerantie in de rest van de wereld. Ons programma voor Sittard-Geleen heet Met hart voor iedereen in Sittard-Geleen. En daar staan wij voor. Dat is wat we willen uitdragen. We hebben allerlei initiatieven die we een hart onder de riem willen steken. Zoals ook Paarse Vrijdag en zorgen dat op scholen meer voorlichting komt. Daar staan wij voor. Hoe willen wij ons nu specifiek inzetten voor de LHBTI+ gemeenschap in Sittard-Geleen? Want daar gaat het uiteindelijk natuurlijk om vandaag. Om te beginnen willen wij dat de website van de gemeente up-to-date wordt. Als je nu googelt op LHBTI+, dan krijg je een link naar de website van de gemeente Sittard-Geleen waarop LHBT staat. En de laatste link dateert uit 2011. Dat is inmiddels ruim 10 jaar geleden. En daar moeten we toch zorgen dat dat echt up-to-date wordt. Zodat als je informatie zoekt in deze gemeente voor alle initiatieven die er zijn, zoals bijvoorbeeld de regenboogzebrapaden en alle andere initiatieven, dat je ook op de juiste plek uitkomt. De Partij van de Arbeid wil geen bezuinigingen op de antidiscriminatievoorziening in Limburg. Die werkt ook voor de gemeente Sittard-Geleen en die moet goed vindbaar zijn en daar moet je terecht kunnen wanneer je aanloopt tegen discriminatie. Inclusie gaat veel verder ook dan LHBTI+ gemeenschap. Zo hebben wij een kandidaat op onze lijst, Roderick Dame, nummer 5, die er iedere dag tegenaan loopt wat het betekent als plekken niet toegankelijk zijn voor iemand die in een rolstoel zit. Ook daar zetten wij ons voor in om te zorgen dat het VN-verdrag voor mensen met een handicap goed uitgevoerd wordt in Sittard-Geleen. We hebben daar een lokale uitvoeringsagenda voor, allemaal projecten en die loopt tot 2024. Dat betekent dat we al op hele korte termijn moeten gaan kijken hoe het loopt met deze projecten en wat we na 2024 hiermee gaan doen. Tot slot, mensen in nood van alle geaardheid zullen in Sittard-Geleen ook een plek moeten krijgen. Daar staan we als Partij van de Arbeid voor. En wat ik samen met mijn hele team alleen nog maar kan doen in de gemeenteraad, is zorgen dat we ons iedere keer uitspreken als er in de gemeenteraad weer mensen zijn die andere groepen categorisch uitsluiten. Dat is waar wij voor staan. Stem 16 maart, Partij van de Arbeid.